We staan hier in een natuurgebied en in deze vlog gaan we het hebben over de stikstofdepositie op de natuur. Mijn naam is Geesje Rotges. Voor de stichting Agrifex doe ik onderzoek naar de juistheid van het beleid. We zagen de reportages weer veelvuldig voorbij komen op televisie, de reportages in de kranten. Iedereen heeft het erover. Sinds de stikstofwetgeving onderuit is gegaan bij de Raad van State, komt weer heel erg naar voren van wie veroorzaakt al die stikstof in de natuurgebieden. Er zitten twee grote denkfouten in dat soort reportages. De eerste fout die gemaakt wordt, is de gedachte dat de stikstof die vrijkomt op boerenbedrijven, bij het bemesten, uitstallen, dat die stikstof opstijgt en vertrekt naar het natuurgebied en in behoorlijke mate in het natuurgebied terechtkomt. Uit metingen waar daadwerkelijk gemeten is, blijkt dat eigenlijk zo niet te gaan. Die stikstof die blijkt veel meer vlak bij de bron, vlak bij de landbouwbedrijven, op de landbouwgrond terecht te komen. En daar zijn die boeren eigenlijk niet rouwig om, want die stikstof kunnen zij best goed gebruiken. En die stikstof die vertrekt helemaal niet in zulke grote hoeveelheden naar het natuurgebied. Denkfout nummer twee is dat die stikstof die neer zou vallen op de natuur, dat die gemeten is, dat harde waarden zijn. Dat is helemaal niet waar, want hier wordt juist helemaal niet gemeten. Natuurlijk, in natuurgebieden wordt er wel gemeten, dat lezen we overal. Maar die metingen vinden plaats in de lucht. Er worden buisjes opgehangen in bomen. Dat zijn luchtmetingen. En wat in de lucht zit, dat valt nog niet op de grond. En hoeveel er op de grond valt, dat weten wij gewoon niet. Want dan zou je dat moeten meten. Verschillende wetenschappers die denken dat er veel meer stikstofneerslag wordt berekend dan dat er in werkelijkheid is. Sommigen hebben het over wel 30% minder. Ik ken ook wetenschappers die hebben het over wel 60% minder. Maar als je dat niet meet, dan weet je dat dus ook niet. Het wordt gewoon tijd dat zaken gemeten worden. Het wordt tijd dat gemeten wordt in welke mate de stikstof van boerenbedrijven, van boerenakkers, die daaruit ontsnapt, daadwerkelijk terechtkomt in de natuurgebieden. Wilt u meer vlogs zien van Agrifex? Kijk dan op ons YouTube-kanaal.